De komst van David Beckham in Sydney zorgde voor nog meer onrust. David Beckham was door prins Harry uitgenodigd om naast hem te zitten tijdens de Invictus Games in Sydney. David Beckham was speciaal met zijn gezin van Engeland naar Australië gevlogen om prins Harry een plezier te doen. Maar, nou komt het, toen hij bij het stadion aankwam, werd hij genegeerd. In Meghan's woede verbood Meghan Harry om naar David Beckham toe te gaan. Prins Harry had daarom moeten beloven dat hij onder geen beding David Beckham mocht ontmoeten of met hem op de foto mocht gaan. Na een tijd lang tevergeefs te hebben gewacht, keerde David Beckham terug naar een gehuurd huis in North Shore in Sydney. Oh, ik krijg er echt een gevoel van.